Doe maar allemaal. Na 9. We gaan van 8. Na 7. Breda Nu. Je weet het meteen. Ik sta hier vandaag in een mooie Bavo, waar vandaag de koningsspelen gaan plaatsvinden. Hier achter mij zitten al een hele hoop kinderen, die zijn hier aan het verzamelen. Die gaan zo meteen beginnen aan de koningsspelen. Ik ga zo meteen ook nog heel even meedoen, dus ik neem jullie gewoon mee. We gaan van 10 naar 9. We gaan van 8 naar 7. We gaan van 6 naar 5. We gaan van 4 naar 3. Wat speelt zich hier vandaag nou allemaal af? Nou, we zijn vandaag bij VV Bavel, op de Roosberg in Bavel. Hier komen 850 kinderen naartoe om vandaag deel te nemen aan de Koningsspelen. Ja, wat wil je nog meer als zoveel kinderen tegelijkertijd gaan sporten? Dat is toch fantastisch? En waarom is er nou gekozen voor deze locatie om zoveel leerlingen te vestigen? Nou ja, het is altijd een beetje zoeken naar waar kan je met zoveel leerlingen naartoe. Hè? Dat enthousiasme is enorm groot om deel te nemen aan die Koningsspelen. Ja, en de Koningsspelen hebben natuurlijk als eigenschap dat het vooral gaat om het bewegen. Om het plezier hebben in dat bewegen. Dat is ook de reden waarom onze koning die Koningsspelen geïntroduceerd heeft. Ja, wat is er dan mooier dan dat op een groot sportcomplex te doen? Waarom is dat bewegen nou zo belangrijk voor kinderen? Maar bewegen is ontzettend belangrijk omdat het je gezond maakt. Je ziet dit jaar ook het thema. Het thema is water. De reden waarom dat thema gekozen is, omdat je er snel van wordt, omdat je er sterk van wordt, omdat je er slim van wordt. Wij bestaan voor 60% uit water. Ja, en bewegen, als je beweegt, dan word je gezond. Ja, moeilijker kan je het niet maken. Welke kleur wordt er door iedereen gedragen tijdens Koningsdag? Oranje. Weet je ook waarom? Omdat dat de kleur van de koning is. Dat is een hele goeie, goed gedaan joh. De tweede vraag. Kun jij de passapas? Ja. Kun je hem voordoen? Ja. Ja? We gaan van 10! Doe maar allemaal! Naar 9! We gaan van 8! Naar 7! We gaan van 6! Naar 5, we gaan van 4, naar 3, naar 2, let's go! Wat gaat er hier vandaag allemaal plaatsvinden? We hebben hier een sportdag met 2 scholen. In totaal wel 850 kinderen die heel veel verschillende sport- en spelactiviteiten doen. En wat superleuk is dat er ook heel veel professionele organisaties zijn die clinics komen geven. Over wat voor soort organisaties spreken we dan? We hebben hier, om de Koningsspelen te organiseren, hebben we een werkgroep vanuit de Toemerlijn en de Spindel, Breda Actief en de studenten van de Roy Pannen. En met die werkgroep hebben wij hier alles voorbereid. En die werkgroep loopt als een trein. Breda Actief is veel bezig met het in beweging krijgen van kinderen. Hoe draagt een evenement zoals dit hier aan bij? Nou, wat wij natuurlijk super belangrijk vinden, wij stimuleren het bewegen bij kinderen, is dat ze vooral heel veel plezier hebben in bewegen. Heel veel bewegen en heel veel plezier. Ja, en je ziet dat je kijkt om je heen, dit is fantastisch. Het zit er weer op voor vandaag voor Breda Nu. Heel erg bedankt aan jullie en even een applausje voor jezelf. Yeah! Wij gaan weer door. Breda Nu. Je weet het meteen.